4 personen die gisteren op Aruba aankwamen met een KLM-vlucht vanuit Amsterdam zullen de komende 14 dagen in quarantaine verblijven op het eiland omdat ze vorige week in China zijn geweest. Dat heeft de Arubaanse minister van Toerisme bevestigd. Het gaat om 4 Chinezen die wonen op Aruba en ook de Nederlandse nationaliteit hebben. Ze hebben in China het Chinese nieuwjaar gevierd. De 4 zijn na landing in Amsterdam gecontroleerd. Ze zijn niet in risicogebieden in China geweest, maar toch is besloten ze 14 dagen in een speciale afdeling in een ziekenhuis op Aruba te plaatsen. De minister benadrukte dat de personen geen verschijnselen van het coronavirus hebben en dat er op het eiland ook geen gevallen van besmetting zijn. Het Openbaar Ministerie heeft een beloning van 5000 gulden uitgeloofd voor de gouden tip die leidt tot de arrestatie van de 20-jarige Curaçaoenaar Xiomar Winkelaar alias Taito. Hij zou begin dit jaar in de wijk Siripapaya een 29-jarige man hebben doodgeschoten. Sindsdien is hij spoorloos en lijkt hij zich verborgen te houden. Afgelopen week heeft de kustwacht in korte tijd 4 succesvolle disrupts uitgevoerd. Bij dergelijke acties worden verdachte drugsboten benaderd en in alle gevallen was de bemanning zo geschrokken dat ze de balen met drugs overboord hebben gegooid. Daarna zijn ze in de richting van de territoriale wateren van Venezuela gevlucht. In alle gevallen zijn de drugsbalen gezonken en konden ze niet meer naar boven worden gehaald. Gisteren vond de inaugurele vlucht plaats van Jet Air Caribbean van Curaçao naar Sint Maarten. De eerste vlucht duurde 1 uur en 20 minuten en alles verliep voorspoedig. De bedoeling is dat Jet Air Caribbean voortaan 2 keer per week tussen Curaçao en Sint Maarten gaat vliegen met een Fokker 70. Dat toestel heeft een capaciteit van 80 stoelen. Met een officieel programma is gisteren de kathedraal van Doorn geopend. Het is een indrukwekkend kunstwerk van Herman van Bergen en staat bij Landhuis Bloemhof. De kathedraal van Doorn bestaat uit meer dan 25 miljoen doornen. Er is meer dan 5 jaar aan gewerkt en het is 20 bij 20 bij 10 meter hoog. Indrukwekkend, maar, zegt Herman van Bergen, het is niet mijn kunstwerk, dit is iets van ons allemaal. Op Curaçao heeft gisteren de jaarlijkse Ride, Swim, Walk and Sail for the Roses plaatsgevonden. Meer dan 7000 personen deden daaraan mee. Dat was alweer de 16e editie. In totaal is er 400.000 gulden ingezameld en dat geld zal worden gedoneerd aan de Prinses Wilhelmina Fonds voor de strijd tegen kanker. En Curaçao heeft een nieuwe Toema-koning, Ray Laufer. Hij werd in de vroege zaterdagochtend gekroond na een zinderende Toema-finale, de 50ste editie. Met Corsau Te Bula zal Laufer de komende tijd veel te horen zijn op Curaçao.